optochten. Daar gaat het om met de vastelovend. Dat draait het allemaal om. En optochten, daar moeten praalwagens in. En dat werd immer lastiger, want het kost immer meer. En men moet ruimte hebben om te bouwen. En noem maar op, verzekeringen, vergunningen. En dat hadden ze in Brunsum dat heel goed voor elkaar. Want ze hadden sinds het najaar een hagelnieuwe carnavalsloods. En die is eigenlijk nog immer een beetje in de opstartfase, maar dat is voor de toekomst van de Brunsumse optocht van levensbelang. En daarom komen we hier kijken. Alla Brunsum. Is het dinsdag al laat en het allerlaatste vaart is krakelig en de lampen gaan aan. Kriegans Limburg het sport is weer klover en ja, de kastelein rijdt de stof op de kraan. Maar als zuider hart wil bier, dus we gaan nog niet naar huis. Kom dan plek vertieterd bij mij thuis. Geef een vastelovens afterparty, geen mens wil nu al gaan. Want hier in Limburg begint het pas wanneer het lied gedaan. Kom naar de vastelovens afterparty, anders wordt het straks een jaar. Trek die op hier naartoe, deze pak geluk. De carnavalsloods van Brunsum, hagelneu. Het ruikt nog naar de verf. Al ken dat natuurlijk ook wel van de vastelovenswagens zie. En verspreken hij met twee heren die voor wel kennen, wensen echt op zijn zondag zijn. Met narrekap en smoking. Maar ze werken ook echt eraan. En dan had ik het over Roger Hameleers van de Streupers en Frank Schultheis van de Brekkenbekkers. Maar eigenlijk is het in Brunsum, werkt er samen onder een overkoepelend orgaan. Dat klopt, ja. We zijn eigenlijk van de nieuwe VIP, dat was vroeger de KRB. En Roger en ik zijn van de werkgroep Loods, met nog 2 jongens, maar die moesten helaas werken. We beheren een beetje dan de loods, maar we vallen straks wel onder de nieuwe VIP. Want dat is het hoofd aanspreekpunt. Maar dat is net gans verdig. Daar zijn ze nog een zoeken voor een voorzitter, penningmeester en secretaris. Maar statuut en alles zijn verdig, dus er is hoop voor iets goede toekomst. Ja, een hele intense samenwerking tussen de vastelovensverenigingen van Brunsum en ook een grote rol voor de gemeente. Ja, de gemeente heeft natuurlijk ervoor gezorgd met aansturen of vragen van een aantal andere lui, waaronder Frank in dit geval ook. Daar hebben die loods gekregen hier, hebben die gebouwd. En de bedoeling is in principe dat alle carnavalsverenigingen van Brunsum de mogelijkheid hebben om hier een wagen te stallen, maar ook een wagen te bouwen. En als er dan nog plekjes over zijn, dan kunnen ook de verenigingen van Brunsum, voetbalclubben, scouting, noem maar op, scholen, hebben dan de mogelijkheid om hier te kunnen bouwen. En misschien wel samen met ons verenigingen, als carnavalsverenigingen, om ook tips en zo te geven, te helpen door wat nodig is. Dus ja, door zijn vooruitzichten, denk ik, voor de Brunsumse vastelovend. Ja. Want het is eigenlijk echt een luxe positie. Hè? Want de gezet hoeft ze maar erop na te kijken. Er zijn heel veel verenigingen en wagenbouwers die echt heel erg omhoog zitten met een accommodatie. Dat ze nergens terecht kunnen en dat ze met vergunningen en verzekeringen en weet ik wat voor een ping zetten om dat voor elkaar te krijgen. En hij lukt dat heel erg goed. Ja, kijk, de loods is van de gemeente, dus al die problemen handvieren net, want dat moet de gemeente regelen. Er zit natuurlijk wel het voorschriften waar ze zich allemaal houden. Maar ik had inderdaad gezien, worden ze op de televisie bij in Weert en boven in Limburg. Er zijn hele grote problemen met stallingen van loodsen. Ik zag zelf in Zwalmen dit de gemeenteverenigingen financieel steunen, €200 zorg per wagen. Dus je ziet toch dat er problemen zijn in gans Limburg eigenlijk. En ja, gelukkig had de gemeente ons geholpen met die nieuwe loods en zijn we ook echt flink dankbaar voor. Ja, kijk, en hij kende 4 verroet als kinger, maar ook misschien ook nog als kleinkinger. Ja, want het is een magnifieke loods, we hebben een hele mooie unit. Het is geïsoleerd, zonnepanelen erop. Ja, wat wil ze dan nog meer toch? Is toch geweldig?
Ja, dan mag er heel erg stolz op zijn. We kennen heerlijk over de situatie natuurlijk ook. Maar het is beslist geen vanzelfsprekendheid dat ze dat has. En het bouwen op zich, daar hadden dus nu voor de eerste keer die ervaring met. Of wordt het van vroeger uit al een vaste prik? Nee, we hebben natuurlijk wel al regelmatig gebouwd. Hè. De Streuper zelf heeft, ik geloof 6 jaar geleden, een nieuwe stadsbrandswagen gebouwd. De Brikken die doen ook heel veel zaken bouwen. Het KOK in Neven die gewoon volgend jaar zelf bouwen. Dus ja, we zijn natuurlijk wel actief in de loods bezig. Ja. Nou ja, goed, wenn voor het zo zint, dan kunnen er ook nog wel een paar bouwers bij, hè? Ja, we moeten nu nog naar de carnaval kijken dat we alles goed kunnen stallen. Want we hebben het nu gewoon te druk. We hebben nu alles zo wiet erin gezet. Maar als we alles netjes op een rij hebben gezet, kunnen er gegarandeerd nog een aantal wagens bij. Want dat is ook de bedoeling natuurlijk. Hè. En alleen moeten we even ermee wachten. Want nu is het gewoon te druk. Dat gaat nu niet. Nee. Maar daarna zal er plaats komen ook voor andere verenigingen natuurlijk. En ja, goed, vol is vol natuurlijk. En de Brunsumers die gunt is vuur. En bent er nog plaats voor is, dan kennen ook nog verenigingen van buiten de gemeente. Maar dan moeten we even kijken wie tot voorkomen. Als je hier in de loods komt staan, dan wil de gemeente ook wel dat carnavalsmaandag te zien is in de Brunsumse optocht. Om die natuurlijk ook een stuk op te waarderen. Hè? Want je ziet toch dat in de optochten de wagens zo langzaam een beetje achteruit gaan. Steeds minder weer, omdat het ook niet te betalen is. Ja. De stalling in dit geval, nou, daar hebben we dan geluk mee. Maar ook als je kijkt naar bouwkosten en materiaalkosten en dergelijke, allemaal ja, verzekeringen van de wagens. Het wordt er ook niet beter op, wordt er ook niet leuker op. Ja, dat speelt wel allemaal met. De plannen voor de geweldige loods, die worden er al voor de corona, hadden ons verteld. Is natuurlijk even blijven liggen. Maar ja, daardoor is wel alles een beetje met vertraging gekomen. Ja, als je hier kijkt, de optochten zijn natuurlijk. Hè. Carnaval wordt 2 jaar gar niks. De vergaderingen ook over de nu-loods die zijn ook niet meer geweest. Het bouwen aan wagens is niet meer geweest. Alles had stilgelegen. Dus ook met die nu-loods, ja goed, dat is eigenlijk 4 jaar had dat geduurd. Hè? Want er moet veel vergaderd worden. Dan moet hij ook in een bedrijf komen, die moet de grondboringen doen. Of er geen bijzondere beestjes hier rondvliegen of in de grond zitten. Hè? Dat gaat allemaal. Hè? En dan moest de oude loods nog afgebroken worden. De wagens die hij stongen moesten ook nog een andere huisvestiging krijgen. Dat is ook nog allemaal niet zo makkelijk gegaan. Dus al bij al is er heel veel komen kijken. En dan ook nog die 2 jaar corona. Dan is het toch lang getrokken. Ja. Wie had de optocht zich hersteld van de corona? Ja, ik denk dat het zich langzaam allemaal een beetje bij elkaar gepakt had. Weer de groepen zijn weer bij elkaar gekomen. De verenigingen, ja, wat ik toen straks ook al zag, zus toch dat de wagens een beetje achteruit zijn gegaan. Althans in deelname aan de optocht. En ja, dat zie je wel langzaam weer een beetje groeien. En dat is denk ik wel heel erg fijn. Ja. Want de optocht van Brunsum, dat is net zomaar een tochtje, hè? Ja, het is immer, qua lengte is het niet zo lang natuurlijk, maar het is wel immer een mooie, zeg maar, de weg erheen. Veel publiek. Ook toch immer mooie groepen en wagens. Dat is alleen wat Roger zegt. Ja, de laatste jaren wordt het minder. En nu na de corona zie je toch dat groepen zich weer bijeenpakken en toch weer mooie wagens en leuke groepen gaan bouwen. En we hopen natuurlijk dat het in de toekomst weer meer wordt en beter. Daarom ook met deze nu loods natuurlijk, dat ze ook weer wagens kunnen bouwen en stallen. En dat we straks toch weer in een mooie optocht gaan met veel grote wagens. Want dat is natuurlijk schoon in zo'n optocht. Ja. Muziek, krijgen we nog het korpsen in de optocht? Ja, de korpsen in Brunsum zijn natuurlijk ook wiet op het einde aan in die zin. Maar we hebben natuurlijk wel nog een paar mooie korpsen. Hè. Jong Leven hebben we nog, we hebben Parsifal nog. Even kijken, we hebben het Klinkneet nog. De scoutingband, die lopen ook in de regel altijd met. Even denken, volgens mij heb ik ze dan ook wel. De harmonie van Trebeek en Brunsum, die zijn ook volgens mij, die zijn gefuseerd geloof ik samen. En die hebben zich daar ook opgepakt. Die lopen soms ook nog wel in de optochten met. Ja.
Ja, en verder is het vooral de muziek van de wagens, hè? Die klinken door de straten van Brunsum. En, Ja, dat is niet alleen in Brunsum zo natuurlijk, maar daar kunt ook wel immer meer kritiek op, hè, van dat ze de live muziek een beetje overstemmen. Wie is dat hij? Ja, hij had natuurlijk ook wel dat natuurlijk met zijn wagen vuurdig was met veel jongeren, dat de decibels erg hoog zijn en dat ze die eigen muziek op de wagen niet meer huurs. Dus vaker al bij de inschrijving. We weten natuurlijk al uit de ervaring en dan vragen we dat van hey, kunnen we een beetje uit de buurt van them blijven of kunnen we geen afstand houden of kunnen daar een groep tussen. Ja. Want dan wil je toch ook die eigen muziek huren natuurlijk. Maar ja goed, samen moeten ze het doen, maar dan merk je wel ook de jeugd. De carnavalsmuziek is een beetje van de aarde het verdwijnen. Hè. Dat is vaak meer van dat boem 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 met de jeugd en dat is wel jammer. Maar goed, daar houden ze wel toch wel goed rekening met in Brunsum. En ik denk op zich dat als er nog korpsen zijn die het leuk vinden om met de optochten mee te gaan, nou hier in Brunsum zijn ze zeker welkom in de optocht. Daar staan we echt wel op te wachten, want dat geeft toch weer een beetje extra cachet aan alles. Ja. Nou ja, het is leuk om naar de optocht van Keulen te kijken. Als ze net naar Brunsum kunnen, of dat het misschien zo slecht weer is of zo. Ja, mag ik natuurlijk gaan niet zeggen. Maar daar zien ze natuurlijk wel de nodige Limburgse korpsen metlopen. Hè, tegen zware betaling. Ja, dat zie je inderdaad. Ja, goed. Het is natuurlijk ook ganz lang als je Keulen dan wie hier natuurlijk bij ons. En ja, carnaval is gewoon geweldig daar. We zitten er maar een heel klein stukje van. Maar op ons manier, wie wat hij in Brunsum doet, vind ik, is Brunsum goed bezig met van alles. En ja, goed, het is gewoon allemaal geweldig voor hij de optocht met te lopen. Kom vooral naar Brunsum toe, kom eens kijken wie de optocht daar loopt. Je zit van harte welkom. Allah Brunsum. Alaaf.